Twee nachtzusters van verzorgingshuis Hielkestein in Bolzert hier in de oorroende nacht de schrik van haar lippen doet ze eer in eerkamer te staan met 3 inbrekkers. De mooie roepen dat ze pistolen bij haar hien. De zusters hebben haar zelfs in veiligheid gebracht door haar op te sluiten in de kapel. Ja, de inbrekers die hadden 2 nachtzusters bedriegen. Hadden onder andere roepen dat ze in de bezit waren van wapens. Ja, dat doet natuurlijk iets met mensen. Ze waren een ronde door het verzorgingshuis en ontwan. En ja, dan verwacht je net dat je opeens met inbrekers of dat je eigen inbrekers staan. Dus ja, deze mensen weer een boete oeremers. De politie wie gauw te plak om de mooie om te houden, maar een grote ziekactie had niet meer opsmieten. De inbrekkers binnenkwamen troch een doorriepen te brekken. Ze had uiteindelijk wat geld mooi naam uit een kassa laat. De locatiemanager had geen goed woord oor voor die inbraak. Ik vind het altijd een hele laffe daad als mensen in een verzorgingshuis als deze binnentreden. Het zijn allemaal kwetsbare mensen. Het zijn, ja, eigenlijk is het een doelgroep waarvan je zegt, daar moet je gewoon met je handen vanaf blijven.